Het komt erop aan dat je op stritten beroven wordt van bijgelijks je mobieltje. En de gevolgen blowen net behind daar een slachtoffer, want Eltsenier viel hem daarna onveilig op stritten. In Ljouwert is soks dit hier al 25 keer gebeurd. De politie werkt het zo'n de eerste beroving in januari met 12 man onder stritraven. En dat doch nou vertuten, maar de aanhouding van Jochen Ljouwert te Malje troch een verskaat aan opsporingsmiddels. Op basis onder andere van hun eigen verklaring wat ze zoen had toen het voorval plaatsvond, maar ik op basis van getuigenverklaringen en mijn camerabeelden die in de stad staan. Het wie net eenvoudig de man te pakken te krijgen, want de verdachten jaren net bij één specifieke groep of bende. De achtergrond is ook heel divers van deze groep. Vaak heeft het te maken met dat men yield nodig heeft, van verdovende middelen of van levensonderhoud en dan pleegt men dit soort feiten. Maar ja, je kan ik inbreken, er is van alles mogelijk. Had je reed binnen om de wet te treden. Is het een kopieergedrag? In sommige gevallen kopieergedrag, maar dit is ook een groep mensen die zich met oorcriminaliteit bezighoudt en een van de criminaliteitsvormen is strutraven. Dat is een Jochen Malje nou in beeld binnen bij de politie is duidelijk te vernemen. Op dit moment is het redelijk rustig. Het lijkt erop dat we de angel eruit hebben. Is daarmee het onderzoek ophouden? Het onderzoek hier terug, want ik zei al de betrokken niet. We moeten nog een aantal zaken uitrechercheren en we willen je uiterst alert om op deze zaken steeds in te grijpen.